Vanmiddag verzamelde het kruim van de Vlaamse artiesten in Plopsa Indoor in Hasselt om er de 5e verjaardag van Studio TVL te vieren. Voor zij die niet in Limburg wonen, dat is een dagelijkse talkshow op de regionale zender TV Limburg. En feestvarkens als wij zijn, gingen wij ook langs om mee het glas te heffen. TVL bestaat 5 jaar en dat gaan we vandaag vieren met maar liefst 2000 van onze kijkers hier in Plopsa in Hasselt. Eén groot feest. En heel veel muzikale gasten, Nicole en Hugo, de Romeo's, Jan Smit zelfs, Peter Koelewijn. Het is wel leuk dat die mensen allemaal tot bij ons willen komen om samen met ons te vieren. Hè. Als de morgen is gekomen. Ik kom zo door het jaar heen een keer of 3, 4 langs. En ja, als je dan mag deel uitmaken van dit feestje, dan ben ik erbij. Ik heb gedurende de jaren een speciale band opgebouwd met de mensen van Studio TVL. En in bijzonder met Cynthia, dat is echt een schatje. Het begint zo stilletjes aan binnen te sijpelen dat ik zo echt wel dat ik gewonnen heb. Ik heb me gewoon heel goed geamuseerd met iedereen. En winnen is nooit een prioriteit geweest. Dus dat is allemaal maar een bonus wat ik nu krijg allemaal. Ik kreeg zojuist van de Romeo's een gouden plaat voor mijn album 15 jaar hits. En dat wist ik niet, want ik kwam hier naartoe voor dit feest. En als je dan ook nog beloond wordt met zo'n mooie award, dan kan de dag helemaal niet meer stuk. Wel duizenden vlinders liet ik toen vrij. En de grote liefde ontwaakte in mij. Ik ben geopereerd van een polyp aan de darmen. Het gaat goed. Maar we hebben de operatie een beetje onderschat. We hadden gedacht dat ik veel vlugger terug de oude Nicole zou geweest zijn. Maar met de verzorging die ik krijg van mijn verpleger hier, komt het alle dagen beter en beter. Ik denk dat de regionale zender heel belangrijk is voor artiesten. Want ik heb bij ons toch denk ik wel meer kans om hun verhaal te doen. Het is toch fantastisch als die mensen u willen steunen. Als die zien van ja, Limburg kunnen we hier op een kaart zetten. Dat is toch mooi. En ook van ons een dikke proficiat.